Na jaren van relatieve stilte gaan Zeeuwse boeren de straat weer op om hun zorgen en ongenoegen te uiten over de stikstofplannen van het kabinet. Je hebt wel eens een keer droogte, je hebt wel eens een keer een nat jaar. Dan weet je, volgend jaar wordt het beter. Maar het vooruitzicht wat we nu hebben, daar word je echt niet blij van. Straks meer daarover uiteraard, net als over dit. Nieuw team sport psychoses op. En bouw van waterzanden is hervat. Goedenavond. Zeker 20 Zeeuwse boeren krijgen te maken met de nieuwe stikstofplannen van het kabinet rondom natuurgebieden. Hun boerderijen liggen binnen 500 meter van kwetsbare natuur. In die zones mag er in de toekomst veel minder stikstof worden uitgestoten om de natuur daar te beschermen. Rond 7 Zeeuwse natuurgebieden zijn cirkels getrokken van 500 meter. Het gaat om het Zwin, de Manteling van Walcheren, het Grote Gat bij Oostburg, Kanisvliet bij Westdorpen, de Ierseke en Kapelse Moer, de Vogelkreek bij Henksdijk en de Kop van Schouwen. Jan-Willem Maljaars is akkerbouwer tegen de Manteling van Walcheren aan. Hij is somber over de toekomst. Onzeker. Je vraagt je even af hoe gaat dit uitpakken. En kijk, om mee te bewegen en om aan te passen, misschien zijn er hele goede mogelijkheden, maar dat is heel onzeker. En als je dus geen kunstmest en geen gewasbescherming, kijk, we willen wel minderen of proberen te minderen, maar geen, dat is het uiterste. En dan stopt het een heel eind, zeg maar. In de zones gelden straks strengere regels voor het gebruik van kunstmest en bestrijdingsmiddelen. In de praktijk komt het erop neer dat boeren in die zones mogelijk anders moeten gaan werken, moeten stoppen met hun bedrijf of moeten verhuizen. De regels zijn wat mij betreft nog vrij onduidelijk op dit moment. Maar ik heb geen veehouderij. Dus bij mij gaat het om akkerbouw. En er wordt gesproken ook over geen kunstmest en geen gewasbescherming. Ja, dan kun je bijna niks meer. De boeren in de zones zitten in de knel, zegt Gerhard de Visser, woordvoerder van de actievoerende Walcherse boeren. Zelf ziet hij het ook somber in. Het houdt me echt ontzettend bezig. En ik heb kinderen die graag ook op de boerderij verder willen. Maar je ziet nu echt obstakels op je strategie die niet te keren zijn. Je hebt wel eens een keer droogte, je hebt wel eens een keer een nat jaar, je hebt wel eens een keer een tegenvaller en dan weet je, volgend jaar wordt het beter. Maar het vooruitzicht wat we nu hebben, dat is gewoon, dat is echt, daar word je echt niet blij van. En hier aangeschoven verslaggever Nadia Berkelt. Ja, Nadia, je hebt met meerdere boeren gesproken in die zones. Wat voor verhalen hoorde je? Ja, dat het voor heel veel mensen heel onzeker is. Het gekke is dat ze ook nog helemaal niks persoonlijk hebben gehoord. Ze moeten eigenlijk het nieuws bij elkaar sprokkelen uit de kranten van de tv. En het is ook lastig om iemand te bellen op het provinciehuis bijvoorbeeld, omdat het vakantie is. Ja, over wat voor bedrijven hebben we het eigenlijk allemaal? Ja, het gaat op Walcheren en op de Kop van Schouwen eigenlijk alleen over akkerbouwers. In de rest van de gebieden, rond de rest van de gebieden gaat het over veeteelt ook. Ik heb gesproken met mensen die een groot bedrijf hebben. Ik heb met mensen gesproken die een klein bedrijf hebben, die er nog een baan naast hebben. En biologische boeren. Het is eigenlijk van alles wat. Ja, we hoorden net al, de telefoon wordt niet opgenomen. Nog heel veel onzekerheid. Hoe gaat het nu verder? Ja, later dit jaar wordt een definitieve keuze gemaakt over die zones. En dan wordt ook bekend welke maatregelen er precies genomen worden. Ja, dus die spanning duurt nog wel eventjes. Ja. Nadia, dankjewel. Tanktoeristen opgelet, want als je goedkoop wilt tanken over de grens, kan je beter nog even tot morgen wachten. De prijzen aan de Belgische pomp gaan dan zakken met meerdere centen per liter. Het prijsverschil met Nederland loopt daarmee op tot rond de 70 cent per liter. De maximumprijs voor een liter €1,95 kost morgen €1,86. Bij de zuidenburen dan toch. Ook in Nederland dalen de prijzen, maar minder snel dan in België. De gemeente Goes stopt deze week met het maaien van de zeldzame waterplant Rupia in het Goesemeer. De plant zorgt vooral voor overlast bij de pleziervaart. Voor 4 weken maaien was €40.000 beschikbaar, maar inmiddels duren de werkzaamheden al 7 weken. De gemeente is daardoor naar eigen zeggen ruim over het budget heen en stopt er dus mee. Waar ze niet stoppen is bij de bouw van het nieuwbouwproject Waterzanden op het voormalige Veerplein in Perkpolder. Want daar is de bouw namelijk weer hervat. Die lag stil sinds Pasen. Een deel van de woningen zijn al gebouwd en bewoond. Alleen op nieuwe buren moeten ze nog even wachten. Sinds een paar weken wordt er weer gewerkt en nu is ook duidelijk waarom het project stil heeft gelegen.
Dus de onderaannemer die silicaatblokken aan het plaatsen was, deed dat niet volledig volgens de voorschriften. En we hebben beslist, los van dat het geen probleem zou geweest zijn, om het toch correct uit te voeren, eventjes te herdenken, oplossingen te zoeken, nieuwe mensen op de werf te zetten en verder te doen. Dat betekent doorwerk tijdens de bouwvakvakantie om het vorige werk te herstellen. Op deze manier moet er een inhaalslag gemaakt worden. Er is alleen nog geen einde van het project in zicht. Het gaat eigenlijk over een zeer groot project, dus we moeten hier een 700-tal units bouwen, dus dat zal wel nog eventjes duren. Maar waar wij nu aan het bouwen zijn, we zijn de herstelwerkzaamheden volop aan het uitvoeren. En wanneer die verder staan, kunnen we daar meer duidelijkheid over geven. De provincie wil weten wat inwoners merken van extreem weer. Met een online vragenlijst moet dat duidelijk worden. De vragen gaan onder meer over slecht slapen tijdens de hitte en of er voldoende schaduw is. Ook wil de provincie weten wat inwoners en overheden nog kunnen doen om buurten groener en klimaatbestendiger te maken. Behalve de hittegevolgen moet ook duidelijk worden waar mensen wateroverlast hebben na extreme regen. En nog meer hittenieuws, want landbouworganisatie LTO waarschuwt voor een lage suikerbietenopbrengst. Op zich kunnen suikerbieten wel tegen de hitte, maar groeien ze nu nauwelijks meer door de droogte. Zeeland is een belangrijke leverancier van suikerbieten. Stemmen horen of geluiden die andere mensen niet horen. Overtuigd zijn dat er zaken gebeuren die alleen jij snapt. Het kunnen allemaal kenmerken zijn van een psychose. En hoe vroeger je daar hulp bij krijgt, hoe beter. Daarom is Zeeuwse Gronden met een speciaal zorgteam begonnen waar vroege opsporing en hulp centraal staat. Praat erover en zoek hulp, zeggen ook mensen die zelf een psychose hebben gehad. Ik ben Roger Giel, ik ben ervaringsdeskundige. Ik ben 31 jaar oud. Ik ben lang onder behandeling geweest, ook bij Zeeuwse Gronden. Er gebeurt gewoon wat in je hoofd, zeg maar. En je kan dingen zien, proeven, ruiken. Denken dat mensen voor de deur staan. Argwanend worden, onzeker. Herstellen van zijn psychose kostte Roger jaren van zijn leven. De impact is enorm. Gebrek aan zelfvertrouwen. Een stukje onzekerheid ook. En heb je nog een keer terugval gehad of zo? Dus je dacht, toch maar een punt. Ja, één keertje. Bij GGZ-instelling Zeeuwse Gronden in Terneuzen kwam hij letterlijk tot rust. Hij praat nu over zijn ervaringen om anderen met een psychose te helpen. Hoe eerder je je meldt, hoe beter, zegt hij. Je moet stabiel worden en dat moet zo snel mogelijk. En dat is bij iedereen. Maar dit is dus Lollo Rosso eigenlijk, dat is gewoon sla. En die kan je gewoon afsnijden of eruit trekken. Juist daarom is Zeeuwse Gronden recent begonnen met een speciaal zorgteam voor mensen met een psychose, het EDI-team. EDI staat voor Early Detection and Intervention, ofwel vroege opsporing en interventie. De focus ligt daarbij op jongeren tussen de 18 en 23 jaar, een groep die lastig te bereiken is. Ze kunnen zich sowieso al terugtrekken op hun kamer, veel gamen. Dus je hebt eigenlijk, zit niet zo goed in het vizier. Maar juist in deze periode kan een psychose zich ontwikkelen. Dus is het belangrijk dat ze dan in beeld worden gebracht. Als een jongere zich terugtrekt, chaotisch gedrag vertoont, trek dan aan de bel. Psychose veroorzaakt gewoon ontzettend veel leed. Hè? Je bent niet meer in deze realiteit zoals jij en ik nu ervaren. Je zit totaal in een eigen wereld. Je verliest je vrienden, je sociale contacten. Je ouders, die lijden er ook onder. Je school, alles wordt stopgezet. Dus de impact is enorm van een psychose. En als je dat kan voorkomen, ja, dat is natuurlijk heel fijn voor jezelf. Uiteraard, maar ook voor je hele systeem en je leven. Het is natuurlijk wel een hele stap, want je moet die drempel over. Maar ik denk wel, hoe eerder je erbij bent, hoe minder leed en je eigenlijk minder dat je er zo vroeg mogelijk bij moet zijn om het zo snel mogelijk aan te pakken. De komende tijd gaat het EDI-team kennis maken met bijvoorbeeld huisartsen en scholen, zodat mensen weten waar ze om hulp kunnen vragen. De dag ging meteen vol van start met flinke zonnige perioden. Het kwam ook al snel boven de 30 graden uit. In de middag kwam er bewolking om de hoek kijken en trok er enkele regen- en onweersbuien over. Vanavond en vannacht is het weer droog. Morgen opnieuw zonnig, maar wel koeler met maximaal 25 graden. En tot zover. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Smelt voorzichtig in de tussentijd. Voor nu een fijne avond. We zien elkaar weer morgen.